Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. In Orwien joert een optreden van Sietse Haima, die eindelijk zijn cd presenteren Kim. Voor de rest rond voor een heel soort jong talent. Klaas van der Ster komt je spelen, de band Quiet as Always, maar we zetten uiteen met Selma. Stories like you're Einstein with, cause you never really think twice. When I tell mine, stop telling me what to do. Nice try, but I'll never listen to you. Explore the world like you do rap, pretending to know is what you're good at. Finding yourself in a place you've never been before, far away from home. Yeah, you'll find yourself, I'm sure. I know, we all want to know. I know, we all want to show. Tell me that I'm fine. Do you see it through your third eye? Cause baby, there is so much going on inside. I would tell, but you probably don't mind. Entering as a prince on a white horse, coming down to save me, of course. Wasn't your wise words on those around you? And what you're saying is nothing new, so baby, get up your high horse. I know. Conversations when you want my wrongs to make them right. You have no insight into my life. It's not only black and white. I don't need no conversations when you want my wrongs to make them right. You have no insight into my life. It's not only black and white. Conversations when you want my wrongs to make them right. I don't need no conversations, not only black and white. I don't need no
conversations when you want my wrongs to make them right. I don't need no conversations, not only black and white. Black and white, no conversations for me. I don't need no conversations. I don't need no conversations. I don't need no conversations. Ja, lekker smooth begin van deze aflevering van Noorderwind. Het waard bracht terug de band Selma. En de naam komt van de jongeres. En die had Frieske roots. Wat ik mat zie is Selma. Leuk dus de best. Leuk dat je er binnen bent. Welkom. Als ik op je Google, dan hebben we toen een Zwolse band. Maar dat is toch echt wel een dame uit Sint-Anna, toch of niet? Ja, dat klopt. Ja. How come? Nou, de rest van de band die woont in Zwolle. Dus vandaar dat we daar wil repeteren direct. Ja. Dus daar ben we gewoon een soort. Dus En hoe best toen een muzikant uit Zwolle kwam? Nou, ik zag Deborah een keer spelen bij een ooroptreden. En toen dacht ik, goh, zij weet echt wel wat ze doet. En toen dacht ik, ik stuur haar gewoon een berichtje. Ze wil vast net mooi mee spelen. En toen zei ze, ja, leuk. Ik heb altijd een keer proberen. En zij kwam eigenlijk mooi de rest van de band. Want die zit ik al hier op het conservatorium in Zwolle. Ja. En zij is dat goed. Had dan maar een eigen band. Ja. Ja, heel wies mooi. Ja, want best eigenlijk een beetje solo begon. Maakt hij als singer-songwriter deel zetten of wie het wel al wat meer van het begin? Nee, eerst wel een beetje singer-songwriter-achtig. Ja, ik ga gewoon verschillende stellingen ga ik wel spelen. Maar ja, ik viel door heel erg die wens van, god, ik mis zo leuk om echt mooi een goede band te spelen. En nou ben we echt de band in plaats van dat het ik als solo-test mooie band is. En dat vind ik juist alleen maar leuker, omdat ze iedereen tot zijn eigen specialiteit echt, ik heb alles Ruud helje. Ja. Dus, Hoe gaat het qua schreeuwen van noemers eigenlijk bij hem? Komt toen mij het idee of is dat inmiddels ook een bandproces? Nou, eigenlijk een bandproces eigenlijk inmiddels. Ja, we beginnen in de repetitieruimte, dan begint iemand wat te spelen en dan komt er wat bij en dan begin ik wat te neurien en dan komt er een tekst en dan we wat het wordt. Ja, want we dus toen nog in Friesland of best ook Ik ben Zwollenaar worden niet? in Ljouwert. Ja. Hin werreiziger dus? Ja. Ja, nou ja, dat is een oerke de trein, dus dat is wel altijd wel. Dat valt wel wat daar. Hoe sta je begonnen in Sint-Anna met die muziek eigenlijk? Op zolderkamerke en ik met de blokfluit, zouden we die al hier kregen op school of niet? Nee, gelukkig net maar de blokfluit, nee. Nee, ik heb eerst pianoles hoorn. Maar dat was net zo'n heel groot succes. Ik vond het wel leuk, maar ik vond noten lezen net heel leuk. Dus dat ben ik op een gegeven moment maar gestopt. Toen had ik zangles hoorn. En sindsdien ben ik gewoon zelf, ik speel nou wel weer wat piano, wat gitaar en wat schreeuwen op een gegeven moment. En, Het is een beetje smooth popachtig, hè, wat het makkelijkst. Dat lijkt het mij even puur technisch, jongen, net de makkelijkste manier van een jongen. Het klinkt zo simpel, maar dat is het net, hè? Ja, nee, dat weet ik niet Of net komt het precies. vanzelf, Dat dit vanzelf. van die Ja, dat denk ik net echt heel zo toen. Nee. Want best een bot met dwanen, met de techniek en dat soort dingen? Nee, eigenlijk net. Nee, Nee. puur op gevoel? Ja, ik puur op gevoel. Ja, ik heb ook de popacademie dien en de rest op het conservatorium. Dus zij heel veel van techniek en harmonie en ouw. En ik ben daar net heel goed in. Wat was het met de band? Ik bedoel natuurlijk, spelen, neem ik hoor. Ja. Wat zijn de ambities verder? Nou, we brengen straks onze tweede EP uit. Dus een Nederlandse EP. We hebben eerst alleen nog maar Engelstalige nummers hebben die in. En als die uitgebracht is, we binnen alweer ons schreeuwen van een album. Dus we willen wat waande mooie dingen opnemen en uitbrengen. En we willen een heel soort speelje. Ja. Waarom van het Engels naar het Nederlands? Nou, eigenlijk wie het gewoon een experiment. En dat viel eigenlijk ook wel heel goed. Ik dacht, dat wil ik eens proberen. En toen hebben we gewoon een EP maken in het Engels of in het Nederlands. Maar het is net dat we nou deze EP in het Nederlands maken, dat het dan altijd Nederlands hoeft. We willen u nergens echt ontbieden. Het is hetzelfde met uw stijlen. Dus je gewoon een beetje wat... Lekker vrij denken dus. Ja. Mooi. Stel even de band voor, dus worst. Ja, nou, was Deborah Slijkhuis.
Drums, Koen Gardenbroek. En Sebastiaan Visser op gitaar, die komt wel uit Heerenveen trouwens. Oké. Dat is een echte Fries. Ja. Dat is een import. Ja. Welk nummer game nodig aan? Het nummer heet Storm. Dus dat is een van de Nederlandse EP alvast. Live in Noorderwien. Woorden razen om me heen, voeten in de grond. Zoveel keuzes ooit gemaakt, maar zo snel weer kwijtgeraakt. Ik lijk zo klem te zitten, de strijd die put me uit. Woorden geven me geen richting en ik wil ze ook niet zien. Loop ik vast op het slot zo stroef, geen kracht meer in mijn hand. Heen en weer terug, nergens waar ik land. Ik ben al dichtbij, maar ook zo ver weg. Wijs me niet naar een andere kant. Ik ben niet alleen, we zitten allemaal vast. Tijd wil me versnellen, maar ik heb geduld. Zodra je door, stort er neer, maar we komen nergens zo. Een stukje, klein stukje, vertel maar een beetje. Geen heel woord uit mijn mond, alles in delen, maar ik zie liever het geheel. Loop ik vast, voelt het slot zo stroef, geen kracht meer in mijn hand. Heen en weer terug, nergens waar ik land. Ik ben al dichtbij, maar ook zo ver weg. Wijs me niet naar een andere kant. Ik ben niet alleen, we zitten allemaal vast. Loop ik vast, voelt het slot zo stroef, geen kracht meer in mijn hand. Heen en weer terug, nergens waar ik land. Ik ben al dichtbij, maar ook zo ver weg. Wijs me niet naar een andere kant. Ik ben niet alleen, we zitten allemaal vast. In de verte gaat de storm liggen. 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 Op de juiste plaats, de juiste tijd. In de stad waar ik al 1000 keer was, kruisten onze paden en keken we elkaar aan. Blonde krullen, blauwe ogen, de temperatuur begint te verhogen. Kippenvel in mijn zomerjurk begint te blozen. Ja, loop door, maar in gedachten blijf je bij mij. Lopen we verder zij aan zij. Wanneer de hitte voorbij is, we zijn afgekoeld van elkaar. En als de zomer niet beleefd
tijd voor elkaar. Om een dokterras, het is al laat. Lege flessen wijn op de tafel. Waarom rustig aandoen als het gewoon goed voelt? We gaan de maar smelten, kunnen we toch niet? Hou die roze zonnebril maar lang op, voordat je alles van me ziet. Wanneer de hitte voorbij is en we weer zijn afgekoeld van elkaar. En als de zon mij niet belicht blijf je dan ook bij mij. Ja, fantastisch. Jong talent hier in de studio. Selma, de band. Als er meer van jaren was, dan kun je bijvoorbeeld even Spotify zien. Want daar staat bijvoorbeeld al hun materiaal op. Kijk, kijk nog even die mooie EP. Staat er ook bij trouwens. Turn the Tides. De nieuwe EP komt dus in kwart minuten. Dan krijg ik nog een mooi cadeautje. Want dat is de vakkant van de nieuwe single. En die krijgt een mooi plakje buis op de muziekredactie. We blijven even in talentvolle sferen hingen. Want we beginnen Klaas van der Ster. Die is met Julian Dijkstra, ongescout in de studio. Welkom allemaal, beide. Wat is het mooi dat we er binnen. Voor maar eens met Nijs, want dat is de nieuwe single uit Klaas, hè? Dat klopt. En die gaat door de Solex. Jazeker. Tell the story. Ja, nou ja, je kent vast wel mijn schoonvader Johnny de Vries. Hè, bekend van de Hoven. Nou, En echte liefhebber. Nou, precies. En die had zoveel nummers geschreven. En op een gegeven moment hoorde ik een keer mijn Solex. Ik denk, mijn Solex, daar moet ik wat mee. Ja. En vooral in deze tijd, ja, weet je, de brandstofprijzen, die stijgen de pan uit. Waarom neem je niet gewoon een Solex? Ja, dat is wel een mooi idee inderdaad. Ja, toch? Ja. En het is ook nog eens mooi weer. Dus de lente is begonnen. We gaan eruit. Hij is ooit de Solex gewoon zelf? Of, Dat niet. Dus als er iemand nog eentje heeft van... Klaas, die krijgt van mij een Solex. Kom maar op. Hartstikke mooi, man. Hoe is het met jou? Hoe bist u uit die hele coronaperiode kwam? Ik ben eigenlijk doorgebleven met werk in de zorg. En daarnaast dacht ik van... Ja, ik verveel me eigenlijk de plumpudding... omdat geen enkele optreden doorging. Dus toen ben ik een studie tot muziektherapeut begonnen. Oké. Ja. Dat is wel pittig. Dat is zeker pittig. Ja. Ja. Ik moet zeggen dat hele muziektherapie-verhaal... dat krijgt wel steeds meer weerklank in de maatschappij, had ik het idee. Het had heel lang best dat mensen dachten, wat maken we ermee? Maar het wordt wel serieus naam, hè? Ja, zo hoort het ook. Ja, het is, ze noemen het evidence-based practice. Dus ja, wij moeten laten zien dat het gewoon werkt. Want het werkt. Ja. En hoe meer muziektherapeuten dat gaan doen... hoe groter het aanbod ook gaat worden. Daar was eigenlijk echt in onder slag in die branche, is me? Ik ben voor geen gat te vangen. Ik wil van alles. Ik wil zingen, ik wil mensen helpen met zingen. Ik wil mensen helpen met muziek maken. Ik wil mensen blij maken. Ja. Best blij dat de wereld weer wat hier moet, wat de muziek onbelangrijk. Ja, zeker. Ja, echt. Nou ja, weet je, wat ik gemist heb is ook echt contact met de mensen ook, hè, in het publiek. En de zaaltjes waar ik optrad en de kroegen en terrasjes en noem maar op. Ja, dat contact met de mensen. En dat heb je dan niet die afgelopen 2 jaar gehad. En dat is gewoon, ja, ruk. Als ik gewoon denk ik A, louter. En B, dat is een jongen die van countrymuziek hoort, maar ik het volks en het schuwt. Dat komt bij die constant wel weer naar voren daar. Hè? Ja, maar dat is ook al een ontwikkeling van de laatste jaren pas eigenlijk. Ja. Heel gek eigenlijk. Vroeger verafschuwde ik het Nederlandstalig. Ik kon het niet horen. Ik wist niet wat het was. En het kwam door toch wel een soort van weddenschapje van, nou, weet je, als je Nederlandstalig zingt, dan krijg je echt wel goede reacties erop. Schei uit.
Nou, net zo lang. Nou, uiteindelijk hadden ze me overtuigd. En had ik het gedaan in een kroegje ergens in Jouden volgens mij. En ja, die reacties waren gewoon fantastisch. En toen dacht ik van, nou weet je, ik pak het er gewoon bij. Want uiteindelijk, het Nederlandstalig, tenminste op de wijze zoals ik het breng, met de country, verschilt niet zoveel behalve de taal. Bij die zit Julian. Hoe is het met jou, jongen? Hartstikke best, ja. Ik ken die als muzikant, altijd met projecten en verschillende bands en weet ik allemaal net dwaande. Ja. Wat hast op dit staat bij de kop? Ja, het is weer hollen met de kraan open. Dat we even, Oh, is West Safir? ja, het is de boel mag weer open en dat merken we meteen in onze agenda. Dus dat is top. En ja, de werkzaamheden zijn wel doorgegaan de afgelopen 2 jaar. En waar hast het op zit staat het drokst mij? Ik werk momenteel eigenlijk al heel lang bij een muziekschool in Drachten, Elser Educatie. En daar zijn we heel. Dat gaat natuurlijk gewoon door. Dat blijft goed draaien. En dat is eigenlijk momenteel de core business. En de spelerij komt er nou weer heel snel weer bij. Ja, het begint nooit te leven, hè? Ja, het gaat nou weer echt los. Ja, fijn. Tof om die weer even te kennen. Zeker Joert mij Klaas van der Ster. Na je single is uit. Gaat hij dan ook echt het hele loon terug en een cd, singeltje en pers en dat soort dingen? Of is het meer een digitale release? Als ik mijn Solex heb, dan ga ik natuurlijk het hele land door. Ja, dat mag nog wel een Solex gekocht worden, hè? Vind ik net? Nee, ik ben inderdaad bezig om een videoclip erbij te gaan maken. Want ja, het nummer leent zich dat is gewoon daarvoor. En ik had ook een goed idee bedacht dat als mensen dus inderdaad films van vroeger hebben van een opa of oma op de Solex, of wie dan ook, je kan ze gerust naar me toesturen. En wie weet verwerken we die in de clip dan. Ja. En nou ja, uiteindelijk heb ik Geert Haksen ook in de arm genomen om de promotie te doen bij allerlei radiostations. En ja, zegt het voort, hè? Ja, en de wereld waarin dus. Precies. Allemaal energie. Hartstikke mooi, man. De nieuwe single Dostasis, maar dat begint met een oornummer. Mijn vorige single, de volgende. En vergeet die hoor? Over een relatie waarvan die nog niet zeker weet of hij wel of niet doorgaat. Stel goed naar hartje. Live in Noorwien. Ik zit al uren op station. Het regent zachtjes, kleine druppels op de grond. Ik denk nog terug aan hoe het begon. En kijk wat wazig in het rond. Ik weet niet of je nu al wakker bent. En inmiddels weet dat ik er niet meer ben. In mijn gedachten lopen tranen over je gezicht. Als ik je nu zie, weet ik dat ik voor je zwicht. Maar ik heb niets meer te zeggen en ook niets meer uit te leggen. We wisten allebei wel waar het mis zou gaan. Toch blijf ik naar jou verlangen, tegen beter weten in. Maar dat ik wegga is misschien wel wat extreem. Maar ik denk dat ik de volgende maar neem. Ik loop wat rond en denk aan jou. Slapende ogen in de ochtendzon. Wat jus d'orange met een beschuit. En voor de middag het bed nog lang niet uit. Ik ruik nog steeds je zoete geur. En voel nog steeds je warmte om me heen. Als je nu voor me zou staan, kwam ik van mijn levensdagen niet bij jou vandaan. Maar ik heb niets meer te zeggen en ook niets meer uit te leggen. We wisten allebei wel waar het mis zou gaan. Toch blijf ik naar jou verlangen, tegen beter weten in. Maar dat ik wegga is misschien wel wat extreem. Maar ik denk dat ik de volgende maar neem. De trein Amsterdam-Parijs. Omdat ik daar misschien mijn licht op steken kan. Ik heb al wel een enkele reis. De deur gaat dicht. Ik lijk me niet goed wijs, maar ik heb niets meer te zeggen en ook niets meer uit te leggen. We wisten allebei wel waar het mis zou gaan.
Toch blijf ik naar jou verlangen, tegen beter weten in. Maar dat ik wegga is misschien wel wat extreem. Maar ik denk dat ik de volgende maar neem. Ik ben zo blij dat ik hier rij op mijn Solex. Het rijdt niet hard, maar wel een Bart over de baan. Voor mij geen harde seks, een jacht of een Rolex. Sinds ik Solex reis, dat voorgoed gedaan. En met de wind in de rug rijdt hij ook nog redelijk vlug. Hij is luchtgekoeld, dus raakt tot aan de kook. Op die 50cc rijd zuinig en tevreden. Het milieu, dat spaar ik ook. Hey! Ja, ik kreeg dat oude ding ooit uit opa's erfenis. De notaris sprak, wees blij, want gelooft maar van mij, dit is alles wat er is. Dus nog een oude leren jas en een hele gare fietstas. Ook een helm, het is geen grap, dus gefeliciteerd met je opa's nalatenschap. Ik ben zo blij dat ik hier rij op mijn Solex. Het rijdt niet hard, maar wel een Bart over de baan. Voor mij geen harde seks, een jacht of een Rolex. Sinds ik Solex reis, dat voorgoed gedaan. En met de wind in de rug rijdt hij ook nog redelijk vlug. Hij is luchtig koeld, dus raakt nooit aan de kook. Op die 50cc rijdt zuinig en tevreden. Het milieu, dat spaar ik ook. Hey! En mijn collega's op de zaak, die lagen krom voor elke knaak. En ze keken altijd zuur, want een auto was zo duur. Ja, dat gezeur, dat hoorde ik vaak. Maar nu zijn zij ook net als ik, ook op een Solex in hun schik. Kwiek slaat zijn rechterbeen over het brommetje weer heen. En last van stress heeft er geen één. Ik ben zo blij dat ik hier rij op mijn Solex. Het rijdt niet hard, maar wel een Bart over de baan. Voor mij geen harde seks, een jacht of een Rolex. Sinds ik Solex reis, dat voorgoed gedaan. En met de wind in de rug rijdt hij ook nog redelijk vlug. Hij is luchtgekoeld, dus raakt nooit aan de kook. Op die 50cc rijd zuinig en tevreden. Het milieu, dat spaar ik ook. Op die 50cc rijd zuinig en tevreden. Het milieu, dat spaar ik ook. Ja, ik geloof dat hij op zijn Solex van trouw is. Klaas van der Ster komt hier dus uit het Ljouwtwijs. Die nieuwe single is uit. Onder oren wel op Spotify te vinden. En als het Klaas van der Ster ziek is. Klaas kruist dus C-L-A-E-S. Dus bij deze. Ziet je Heima, dat kun je makkelijker schreeuwen. En ik let de plaat van hem nog maar weer eens even zien. Intussen ik op vinyl uit. Roes op de line. Ziet ze is hier. Ja. Mooi, dat is de best. Ja. En Leuk, eindelijk zit ze de presentatie. Ja, het zal eindelijk hebben. Ja, hè? Ja, dat word ik wel tegen. Ja, ik ben hartstikke wel blij dat het 6 uur is, snel in de middag. Dan hebben we alles weer even in hand. En dan, maar we hadden langer nog aan het werken. Ja, dit is een beetje exemplarisch voor de periode die we heel wat aan het afsluiten binnen. Het is wat dubbel, hè? Want van mijn gevoel ben we nog klein, maar het COVID, maar dit er nog steeds. Hè? Ja, maar ja, gelukkig worden de meesten net zo ziek meer van. Dus ik ben blij dat alles weer een beetje terugging in. En ja, echt super wat dat betreft. En maar ja, we zijn er net vanaf. En dus blij dus de plaat presenteren kist. Eindelijk, ja, hartstikke blij mooi. En een mooi stel muzikanten erbij. Ik hier al jaren pogingen dwaanschild. Maar daar heb ik bijvoorbeeld geen blazensectie bij. En die kon nou wel. Dus ik denk, dat is dan ook wel weer een stukje boter in de brei. Want dat klinkt wel vet, ja, als er drie persoons blazensectie bij heeft. Ja. Maar we zijn gewoon even uitpakken dus. Ja, absoluut. Even over de plaat, het verhaal. Du hast het alles gedaan, maar dat is intussen al weer een tijdje verlien. Ja, dat is haast een heel Gielien. Ja. Wat is het verhaal voor jou, voor deze plaat? Nou ja, alles kwam gewoon stil te vallen. En, nou ja, dat is exact 2 Jelien.
En ja, er gebeurt even helemaal niks meer. En al gauw... Ik zal even nog zeggen, ik wie eigenlijk al dwaande om naar je plaat op te nemen. Maar nummers, hier gaan het ze hele volle. Maar dan begin ik eerst maar wat oude nummers. Waar ik van denk, dat kan wel wat worden. En daar ben ik eerst maar begonnen om die op te nemen. Maar ja, toen kwam die hele tas aan en toen kwam het ene nummer naar de oren erbij. En nou ja, de weer stoffen, dat is gewoon genoeg. Roes op Lina, ja, dat duidt ik een beetje op van alle loeden die het om elkaar heen vallen, vooral via social media. Maar ja, diegenen die zeiden het is saai en de oren is saai. En ja, nou, op een gegeven moment dan wist ik niet meer wat slowen maar. Je versoepen haast in de mening, hè? Ja, nou ja, er komt zoveel heen. En eigenlijk is het nog steeds geen. Ik bedoel, als nou was toen in Rusland en Oekraïne juist, ja, daar praten ze van. Het zit saai en in het Westen zeggen ze van het is saai. Ja, als er geen oor naar is, als was het daar jaren, ja, wat mag je dan al lopen? Ja. Maar ja, die jaren om 2 hier, ik heb merken van, het is een hele protte roes op Lina. En de echte, ja, show maar eens de echte feiten nog te onderscheiden. Kies je er wat voor aansluiten? Ja, op zich wel, ja. Maar ik constateer het eigenlijk. Ja. En dat begon eigenlijk allemaal met die hele Amerikaanse verkiezingen. En dat weer 2009 en die hele nasleep. Dat die Trump gewoon alles ontkende. Ja, nou ja, dat is ik een soort van... Ja, als je er maar lang nog op hamer in blowen, dan geef je zelfs een bepaalde categorie dat jouwen. Ja. Ja, en ja, wat is weer hier? Als het in me krijgt, West-Wennest. We horen wat een roes op de linie. Dat heeft gelukkig verwerken. Ja. Het is een prachtige plaats. Want daar best de artiest natuurlijk altijd met dwaan om die hinnen te zien en dat te verwerken in mooie versjes. Nou, dat heeft zeer knap die in. En ik blieb mij die vinyl plaat of net? Ja, hartstikke leuk. Dit gaat toch echt wel wat, ja, hè? Dat weer gewoon een droom voor mij om eindelijk eens een keer een eigen solo platen mooi. Ja, je bent geneigd om cd te zeggen, maar het is een plaat. Het is een plaat, een echte vinylplaat. En het ziet er prachtig uit. Mooi zwier vinyl en een klaaphoes. En geweldig. En ja, super. Neem eens even mee naar de presentatie. Waar kom al hier? Nou, daar komen Menzo Roon. Die zit nu achter de piano. Die zal me juist begeleiden. Nou ja, ik mocht maar een liedselschap mooi nemen. Dus ik denk, dan neem ik Menzo mooi. Piano is een mooi compleet instrument, daar heeft het protte ding op. Maar daar heeft de broer en zus Jan en Marije Hoekstra. En Jan Hoekstra van Heger en een mooi verhaal. En zei die ik wel regelmatig draait. Elke Wiegersma, gitarist. Anke Boersma, daar zit ik een duet van Anke op de plaat. En Oorveske, daar werd ik op mooi jongt. Even dan heb ik nog 3 blazers. En Tim de Vries uit Boksem, die heeft aan de arrangementen maken. Maaike Boonstra op trompet. En Jeroen Develé op trombone. En Tim die speelt saxofoon. Nou, hoeveel hebben we dan? En er is niet in. En er zit ik een nummer op de plaat Hoe me zweren. Die begin 2020 verstoren is. En zijn broer, mijn zwager dus, die komt even mooi spelen. Hij is een mooi jong. Dus dat is wel even een momentje. Kan ik me voorstellen. Maar maar de meesten natuurlijk net denken dat er ellende, maatschappelijke ellende op de cd zit. Want er zit natuurlijk nog vrolijks op en meer persoonlijke dingen. Dus ik zou zeggen van, je maar absoluut even komen naar de middag. Begin de dwaringen die hebben je 4 en 4 uur beginnen. Het Dwarpshuis van Weidem. Dwarpshuis van Weidem. Ja, zo'n 20 maart. En dat is qua dag. Af je zo dat MC's wel. Nou, bij deze. Dat is prima. Rozebeline, de presentatie, het wie uitstelt, maar het gaat nou echt wel terug. Dwarpshuis, Weidem, van jou, elke keer welkom. En als je dan teken wat mak op snijden te maken, nou, dan zou ik mooi naar dit feestje gaan. En dit is echt nog sir, want Sietse speelt het nou met Menzo hier live in Noorderwien. Als die schittering in die regen staat een glas verliest, wil ik er voorbij wezen als een beken in de zee.
mocht je net meer wezen, waar sto je er wist? Bolder waar hij wezen en jou dijen veilig steen. Als die deze zuster worden, als de tijd vervlucht, wil ik er waar hij wezen en neem die bij de hand. En mocht het zo weer komen, dat is het net misjost. Ik wil er waar hij wezen en help hij je te brand. Ik wil er waar hij wezen als een rots in de orkaan. Ja, ik wil er waar hij wezen als een jagen zillig jaan. Ik wil er waar hij wezen als een rots in de orkaan. Want ik weet toch zoester wezen en voor mij hetzelfde waan. Als de mankementen komen en het lief het stram en stief, wil er waar hij wezen en helpt hij op een baan. En mocht de oeren komen en het leven wordt een strijd, wil er waar hij wezen en helpt hij aan. Ik wil er waar hij wezen als een rots in de orkaan. Ja, ik wil er waar hij wezen waar ik jaag en zillig jaan. Ja, ik wil er waar hij wezen als een rots in de orkaan. Want ik weet toch zoester wezen en voor mij hetzelfde waan. Oh nee, het is voor altijd niet dood zoals het wie. We worden krakkemikkig, maar een krekend lief. Maar bij tijd van leven en als het dan nog gaat, zal ik er van hij wezen, als ik mij net zitten list. Ik wil er waar hij wezen als een rots in de orkaan. Ik wil er waar hij wezen waar ik jagen zillig jaan. Ja, ik wil er waar hij wezen als een rots in de orkaan. Want ik weet toch zoester wezen en voor mij hetzelfde waan. Ja, ik weet toch zoester wezen en voor mij hetzelfde waan. Baby van blues. Baby van blues. Dat blaren in de eter. Oh, ik dacht geen eet meer dicht. En hjälpt mij in de plassen. Waarom de kluigen dicht. Oh, ik ben je op de knieën buurt. Je begrippen wel waarom. Het tiltje op van de berg zelfs kom ik erin om. En Elsa, een baby voor me, maar een A en B kanaal. Van de helft van de meesten krijgen wij dan een signaal. Oh, baby van blues. Baby van blues. Dat blaren in de eter. Maar de baby van blues. Oh, heel dol gek werd ik ervan dat ik babysitter mat. Dan krijg ik weer zo'n babyfoon in je eigen frequentie had. En goeder dan een baby, daar werd ik net ook gedaan. Is het van je nooit of je erop, van wat ik nog nooit had. Oh, baby van blues. Baby van blues. Het meldt mij in de plassen. Ik had een baby van blues. Opnoemen, zoals ben
is het wanden. Het is de jaren hoe de baby van. Dat jongen mannen wacht je. Dan komt er weer een baby home. Yeah. Mooi buurtjes, een iepenboek. Alles hier het streekje horen. Want als de baby van het uit, dan bloot geen geheim meer horen. Dus leven luid op straten, de privacy is waar. En ik weet net wat ik weten wil, wat ik net weten mag. Wow, baby van, baby van, baby van blues. Een baby van, baby van, baby van blues. Het meldt mij in de plassen. Ik had een baby van, baby van, baby van, baby van blues. Baby van, baby van, baby van blues. Al is zo'n ding ik makkelijk. Ik had een baby van blues. Ja, altijd goed om zitten weer even te zien hier in de studio. Together met Menzo dus en Snijn. En ik let hem maar even zien. Want eindelijk in die cd-presentatie, ja, LP-presentatie mag ik ook zeggen, trok in. Het is dus in Weiden, maar nog volle meer muzikanten erbij. En dat zal wel een mooi muzikaal feestje worden. We beginnen naar de talenten, want zo neem ik ze maar even. Een te gekke band uit Sint-Niek en Omkritten. Quiet as always. Ze hebben tussen een EP-opname. En volgens mij ben ze aardig ambitieus, Sander. Stel eerst even de band voor als worst. Nou, ik ben dus Sander. Ik speel je leadgitaar en ik zong. Naast mij heb ik Henk Jan, dat is mijn broer. Die speelt de bas en die zongt ik. Ik heb hier Rupmer, dat is onze tweede gitarist. En die doet ik wel backing vocals. En dus naast de aanwinst, Stefan. Dat is onze drummer uit Grains. Broer, Henk Jan is volgens mij wel aardig belangrijk voor die smaakwissel ook, hè? Dat soort kennis is, ik bedoel, daar ben ik mee opgegroeid. Dus, Nee, maar ik lees een mooi stukje hoor je hem. Dus even, nou, dat vond ik wel mooi. We inspireren elkaar wel. ja, dat ik wel. Sowieso, we schreeuwen beide nummers, dus daarmee inspireren we elkaar sowieso wel. Dus ja. Hoe is dit zo ontstaan, deze band? Nou, heel eerlijk zijn, ik wist zelf nummers ontschreeuwen. Echt van alles. En ik voelde er een band omheen. Hè. Dus toen heb ik muzikanten om me heen gezocht. En toen woek ik me net bij hem. En toen hing ik een bassist. En toen... Maar broer, toch nog, hè? ja, nou ja, dan met het maar. En dan onwaarschijnlijk. Nou, prachtig, man. Voor mij, weet ik wel, een vreugdeclub. Je bestralen met je vrouw een heel grote lol uit in ieder geval. ja, we hebben het altijd gezellig. Dat scheelt wel. Dus, Wie het duidelijk neem dit soort muziek, meidje. Wel redelijk op gitaar georiënteerd. ja, het weer wel duidelijk, ja. Want dat weet ik in principe hoe het is ontschreeuwen, maar hoe ik het schreeuwen allemaal. En ik heb hem in het verleden daarvoor ik al geholpen. En dat weet ik altijd gitaar baseerd. Dus. Wat ben je favoriete bands? Ja, ik hou zelf heel erg van Pearl Jam, Nirvana, dat verhaal. Het Foo Fighters gevoel. Ja, sowieso Foo Fighters is dit er, ja. Maar ik gewoon oren, ja, pop-rock-achtig speel soms wel. En ja, hier en daar wat metal en hier en daar wat rustiger speel. Zeg zo wat. Ga je nog wat live optreden, Ken? Tussen al die lockdowns, toch? Nou, net een heel soort. Maar... Je bent wel een lekkere dynamische live band daar namelijk. Dat zoek ik ze. Nou, bij deze. Nee, we hebben bijvoorbeeld oude weken hebben we nog wel in Grainstone in Buffalo. Maar voor de rest net een heel soort. Dat weer de eerste keer met hem erbij. Dus dat... Oh, de studio in geweest. Dat wel, ja. Is dat leuk? Ik bedoel, dat proces ik opnij, nog een keer opnij, nog een keer opnij. Ja, het valt wel mooi. Het Broken in One EP hebben wij echt in de studio in Jouwer opgenomen. Maar het nieuwe Primarily Second EP, dat is eigenlijk ja, op de drums nou allemaal bij ons thuis opgenomen. Dus dat is mooi rustig. En dan heeft alle tijd om alles zelf wat uit te vinden dat het allemaal goed klinkt. Alles op internet te vinden trouwens, qua muziek? Ja, op Spotify, iTunes, het hele mikmak, YouTube, wat dan ook. Welk nummer is als eerste nou? Het eerste nummer is Past Tense. Quiet and Always. Live in Noorderwien.
Yo, lekkere gitaarklanken van Quiet As Always. Fantastisch jonge band. En ik geef zeker dat ik volg in. Straks nog een nummer trouwens van hun. En voor de wat meer gitaarklanken geven we weer een beetje naar de smooth popmuziek van Selma. Dat slaat op de jongeres, want die had dezelfde namen. Maar de hele band is natuurlijk al een tijdje dwaan om er in ieder geval hele mooie muziek van te maken. Waaronder de bassiste, die Samar, een mailtje kregen van Selma, Deborah. Want zo ging het. Wat dacht je? Wat krijg ik nou hier? Ja, ik dacht gewoon, wat een mooie stem. Dus ja, daar wil ik wel samen mee werken. Dus ja. Wat heb je al meer in bands gezeten? Ja. Ja, in verschillende bands. Moet ik wat bands noemen? Van alles wat. Van alles wat, ja. En altijd een beetje de poppy sfeer? Ja, ook wel een beetje jazz sfeer. Beetje dat allebei eigenlijk. Ja. Wanneer ben je begonnen met spelen? Want je speelt fantastisch bas, vind ik. Wanneer kwam de bas in jouw leven? De bas kwam ongeveer op mijn 14e in mijn leven. En sinds dat ik 8 ben ongeveer piano of iets eerder misschien. Dus dat hebben veel bassisten die beginnen later met bas. Maar ja. En nu conservatorium? Ik zit nu in het laatste jaar van mijn master. Dus dan ben ik helemaal klaar. Hoe moeilijk, ingewikkeld of zwaar is die opleiding? Of valt het mee? Dat kan je helemaal zo zwaar of moeilijk maken als je zelf wil. In principe valt het zeg maar mee. Alleen, ik probeer natuurlijk wel zoveel mogelijk uit te halen. Dus dan is het wel druk. Ja, maar het is leuk. Zo, ik ren nog even terug. Selma, ik kom even bij mij. Want ik ga even naar de guitar player. Hoe is het bij jou begonnen qua spelen? Ik ben eigenlijk van jongs af aan met muziek opgegroeid in huis. Ik ben eerst begonnen met pianoles door mijn ouders. En toen ik 8 was, wou ik heel graag drummen. Dus ben ik gaan drummen. En na een tijdje konden de buren dat niet meer aan. Dus toen was dat voorbij. Was meer een praktisch probleem, zeg maar. Helaas wel. Maar ja, het praktische probleem had ook een mooie kant. Want ik kon daardoor gitaar leren spelen. Want dat wou ik ook nog wel eens. Dat ben ik gaan doen. Gelijk elektrisch trouwens, of begon het met akoestisch? Nee, gelijk elektrisch eigenlijk. Ja, akoestisch later gekomen. Ja. Dat een beetje doorgezet in mijn middelbare schooltijd. En ik wou heel graag naar het conservatorium. Dus dat heb ik na mijn HAVO meteen gedaan. Ook voor jou een zware opleiding of niet? Want het is echt pittig, lijkt mij. Ja, het is wel pittig om alles in 1 jaar, elk jaar af te ronden. Want er zijn gewoon heel veel dingen die je sowieso moet doen. Want je wil uiteindelijk wel uit de opleiding halen wat je zelf, zeg maar, gedacht had. Dus om dat ernaast te doen, dat is het zware. Jazz, soul, pop, wat heeft je voorkeur? Jazz, ja, maar ook rock. Iets daartussenin. Even naar jouw collega-muzikant, die wel drummer is gebleven. Is het bij jou ook zo gaan? Thuis eerst eens een keer kijken en toen ineens stond er een drumstel? Ja, wel een beetje, ja. Heel vroeg al had ik drumstokjes in mijn handen. Dus, maar ik had geen buren die zeurden, gelukkig. Ben je wel zo'n neuroot die altijd, al heeft hij niks in handen, nog staat te tikken op tafel? Ik moet altijd iets in mijn handen. Toch wel, hè? Ja, een beetje vervelend voor andere mensen. Maar goed, ja, zo is het begonnen inderdaad. En ik studeer nu ook aan het conservatorium. Dus een beetje uit de hand gelopen. Maar wel lekker volgens mij. Ja, echt hartstikke leuk. Welke hoek zit jij qua smaak? Zo, heel breed. Ik vind alleen echt de wat hardere muziek, no offense, maar de wat hardere muziek, metal en dat soort dingen, dat is niet mijn ding. Maar van jazz tot soul tot hip-hop, R&B, indie, folk, country, ja. Ik vind heel breed dus. Ja, heel breed. Ik vind heel veel dingen echt wel tof. Subtiel spelen heb ik bij deze band heel erg. Kijk naar jou, het is heel erg spelen met dynamiek in dit geval, hè? Ja, klopt. Ja, daar ben ik heel veel mee bezig. Ook op mijn opleiding natuurlijk. Je speelt veel jazz en dat is wel een van de moeilijke dingen van me. Een soort van dezelfde energie behouden zonder dat je te hard gaat. Ja. En het is wel leuk dat ik dat in deze band ook een beetje op een andere manier kwijt kan. Moet wel heel erg groeien, denk ik dan. Hè? Je moet elkaar echt leren kennen. Ja, zeker weten. Zeker weten. Ja, we spelen nu al wel 3 jaar, denk ik. 2 jaar? 2,5 jaar. Dus ik heb wel het idee dat het een beetje begint te komen. Dus dat is wel leuk. Om te horen dat je op elkaar ingespeeld raakt. Dank u wel. Ik ren nog even naar Selma. Selma, du bent een beetje de onleerling, de aanstichter van dit geheel. Dat is het. Je speelt heel erg op gevoel, heb ik het idee. Dus zei je zelf al even dat het voor jou heel belangrijk is. Maar ook voor de hele band, denk ik, of niet? Ja, dat denk ik wel. Ik denk wat ik heel erg goed vind om de instrumentalisten, is dat zij heel goed een gevoel kunnen omzetten echt in sferen in de muziek.
Dus dat is wel hoe wij werken. Ja. Ben de constant met Dwaan, de dynamiek van het spel. Dus even inhoren, dan een beetje bijspelen, een beetje opkomen litten. Dat gaat eigenlijk vrij automatisch. En soms dan ben je wel bewust van, oké, ja, je moet het echt weer wat minder, je moet wat meer. Maar ja, dat gaat eigenlijk vrij automatisch. Ja. Nice single is High Horse. Prachtig nummer. Heb ik al even spelen. Hoe is die ontstaan trouwens? Nou, dat is een veske die hebben we echt skreun toen Jelly hier samen wien. En eigenlijk Koen en ik winnen mooi begonnen. Koen die hier een beat maken, want Koen is ook nog producer van de band. Of die hier nog listen, ik weet het net. En daar is toen, heb ik een tekst op skreun. En toen hebben we het eigenlijk helemaal omarrangeerd met Deborah en Sebas. Eigenlijk is het net meer te herkennen, de hele veske. Welk nummer game nodig aan? Het laatste nummer is Turn the Tide. Dat is je eerste single, is je debuutsingle. Ik denk dat we iets meer naar de rock daar. Live in Noorderwien, Selma. Going with only my feet, up to my knees. Waves wow me and make me feel at ease. I can't help going in deep, but you never see
to see who I am. I'd rather go back instead with my both feet on Ja, Selma, met haar band. Ik hoop nog heel soort van hun te jaren. In ieder geval klonk het je goed in deze Noorderwind-studio. Dus wat dat betreft geven ze zeker ik volg je. Azes, nog één optreden hier te gaan. Maar ik neem alvast afscheid van jou. Dit weer Noorderwind. Televisie, radio. Bedankt voor het zien. En dan ga ik je na weekend bij de weer. Het laatste muzikale woord is gewoon quiet, as always. In the distance, fading away, the light losing, end of the day. Time is running out for the broken, fading off the light will be left unspoken, not abnormal. Right now, storm is coming. Time is running out for the broken, fading off the light will be left unspoken. Time is running, running, running. Time is running, running, running.
I found a heart-shaped box. But you gave to me the brightest of all. And I can only thank you for your soul. But you gave to me the brightest of all. And I can only thank you for your soul. I wanna live this day. I want to live this day besides me. Whoa. Don't wanna live alone. I want to give you the love that I need. Last night I had a dream you'd seen the light. You were smiling and oh so very proud. But I know it won't get better, I'm sure it's crazy. The wine gives me the words to shout it out. Daddy, will you please let me remind you? I'm worried and there's nothing left to say. Daddy, I love you every minute. Every minute I lose you every day. Tell me, how did you act like somebody who never seemed to care about us? Does the whiskey make you forget all of your problems? Oh, I never can let myself get drunk enough. Daddy, will you please let me remind you? I'm worried and there's nothing left to say. Daddy, I love you every minute. Every minute I lose you every day. Oh, every minute I love you, Dad.